Laona, je gezicht is dikker geworden als ik zo kijk. Hou eens rechtop. Huh? Beetje omhoog. Deze was netjes problematisch. Jullie geven me altijd vlees elke 3 uur. We zien waar ze naar kijkt. Is ze bang voor de kast? Ik voel het. Gezondheid. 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 Nog één? Gezondheid. 4. Heb je nog? Nee, nog geen 5e.